Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat CMC een deel van de operaties moet uitstellen. Het gebrek aan voldoende personeel in het Curaçao Medical Center heeft grote gevolgen. En dat zei de nieuwe directeur van het CMC, Johan de Graaf, gisteren tijdens zijn eerste persconferentie sinds zijn aantreden eerder dit jaar. Hij benadrukte dat door het tekort aan personeel operaties moeten worden uitgesteld. Er zijn wachtlijsten bij bepaalde specialisten en er is een gebrek aan specialisten en nazorg. Het CMC staat volgens hem onder constante druk en er is sprake van een toename van verbale agressie naar ziekenhuismedewerkers. Wat betreft het uitstellen van de operaties hoopt hij binnen een maand dat alle vacatures weer zijn ingevuld en kan het OK, de operatiekamers, weer volledig operationeel zijn. Maar daarvoor moeten mensen uit het buitenland worden aangenomen. Belastingdienst bespaart miljoenen. Eind augustus werd het vernieuwde hoofdkantoor van de Belastingdienst Curaçao aan de Regentesselaan officieel geopend. Gisteren liet de minister van Financiën, Javier Silvania, weten dat de verbouwing ongeveer 27 miljoen minder heeft gekost dan begroot. Ook vond het plaats in aanzienlijk kortere tijd dan gepland. Waar aanvankelijk 5 jaar gepland stond, werd het project veel sneller afgerond en dat leidde tot een besparing van ongeveer 8 miljoen aan huurkosten die anders naar het WTC zouden gaan. Dat heeft veel voordelen en volgens de minister bespaart de Belastingdienst daarmee miljoenen. Op 6 september, aanstaande zaterdag, wordt het publiek uitgenodigd voor een open dag en kan iedereen in de gelegenheid worden gesteld het nieuwe gebouw en de moderne diensten te zien van het belastingkantoor. Jonge overvallers veroordeeld. Gisteren zijn de 3 jongeren, Shumairi van 22, Justin van 19 en Cleveron, veroordeeld tot gevangenisstraffen voor 2 overvallen die ze hebben gepleegd en ook voor het bezit van een vuurwapen. Het gaat om een zaak die de naam Happy kreeg. Ze hebben daarbij verschillende overvallen gepleegd, onder meer op een Truckie Pang en op een supermarkt. Uiteindelijk vonden er verschillende straffen plaats. De officier eiste 2 jaar jeugddetentie, waarvan 6 maanden voorwaardelijk voor de jongste van het stel. En ook eiste hij 7 jaar voor de oudste van het stel. Nou, dat werd uiteindelijk 6 jaar gevangenisstraf voor Shumairi. En ook werden straffen uitgedeeld voor Cleveron en Justin van 2 jaar jeugddetentie. Op die manier heeft het Openbaar Ministerie straffen geëist. De rechter is voor een groot deel daarin meegegaan om te voorkomen dat deze snel weer terug in de samenleving komen, omdat de overvallen volgens de rechter wel de samenleving hebben geschokt. Pisas bezoekt opgeknapte stranden. Minister-president Kilmar Pik-Pisas heeft onlangs 3 stranden bezocht waar werkzaamheden zijn uitgevoerd als onderdeel van de verbetering van onze kusten. Het gaat om Caracas Bay, Bahia Beach en Directeurs Bay. Er zijn verschillende palapas opgeknapt en ook zijn er bankjes geplaatst. De verbetering van de stranden maakt deel uit van een grotere aanpak om duurzame voorzieningen langs onze kusten te realiseren en op die manier de toeristische sector op een verantwoordelijke manier te versterken. Brand in de keuken van de Yacht Club, dat gebeurde gistermiddag bij de jachtclub. Er was een melding gekomen van brand op de locatie. Bij aankomst troffen de eenheden van de brandweer een deel van de keuken in brand aan. Het zou om een explosie zijn gegaan, waarna de afzuigkap in vlam is gekomen. Het gebouw werd direct ontruimd in afwachting van de brandweer. Want eerst kwam de politie, toen kwam de brandweer. En die wist de brand vervolgens snel te blussen. Daarmee kon het vuur zich niet verder verspreiden. Automobilist rijdt voetganger aan. Dat gebeurde gisteren bij de Reginald Recordinoweg. Er vond een ongeluk plaats tussen een SUV en een dame die de straat overstak. De vrouw had echter gelukkig een lichte verwonding aan haar voet en hoefde dus niet naar het ziekenhuis. Maar er was wel veel schrik natuurlijk, omdat het er in eerste instantie ernstiger uitzag. En dan goed positief
Sportnieuws. Goede prestatie Curaçao op Jiu-Jitsu Championship 2025. De Academie Isidro Moreno Topteam Curaçao die viert een nieuwe internationale prestatie. Want de atleet Jaime Francisco behaalde de bronzen medaille tijdens het prestigieuze IBJJF World Master Jiu-Jitsu Championship in Las Vegas. En het is al de tweede internationale medaille van Francisco. En daarmee toont hij aan dat door hard werken, toewijding en het geloof de atleten uit Curaçao op het allerhoogste internationale niveau kunnen concurreren. Positief nieuws dus en wij gaan even naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Aruba, want de economie van ons buureiland is met 7% gegroeid. De Arubaanse economie groeide in 2024 met die 7%, vooral dankzij het toerisme. Toch ervaren veel inwoners dat de welvaart hen steeds minder bereikt. Het wordt duur, de kosten van levensonderhoud, net als Curaçao, stijgen, ook van huisvesting. En in ieder geval werd wel duidelijk dat er steeds meer toeristen komen. Zo kwamen er in 2024 ruim 1,4 miljoen verblijfstoeristen naar het eiland. En dat is 13% meer dan een jaar eerder. Maar er zijn wel zorgen over de verdeling van de toegenomen welvaart. Dan gaan we naar Bonaire, want de projectgroep Klimaattafel Bonaire nodigt inwoners uit om mee te denken. De projectgroep Klimaattafel Bonaire werkt aan het Klimaatplan Bonaire. Dat is een plan dat het eiland de komende jaren beter moet beschermen tegen de gevolgen van klimaatverandering. Om dit plan samen met de samenleving te ontwikkelen is de afgelopen maanden breed input opgehaald bij scholen en organisaties en tijdens wijksessies. Nu is er een online enquête waarbij iedereen zijn of haar mening kan geven om op die manier ieders inzicht mee te laten tellen in het opstellen van dit klimaatplan. En in oktober wordt er een bijeenkomst georganiseerd om een traject te presenteren en aan te geven wat voor plannen er allemaal leven in de samenleving van Bonaire. We hadden het aan het begin van deze uitzending al over de persconferentie van Johan de Graaf, de nieuwe directeur van het CMC. We hebben een deel van die persconferentie waarin hij zich introduceert en waarin hij de belangrijkste zorgpunten aangeeft en ook sommige oplossingen. En op die manier heeft hij zich geïntroduceerd aan de bevolking van Curaçao. Bon dia toerhende. Ik ben Johan de Graaf en sinds april van dit jaar heb ik de eer om de CEO van het Curaçao Medical Center te zijn. Vandaag sta ik hier samen met onze medisch directeur Ingemar Merkies en onze Chief and Financial Officer Carina Lombardi. Zoals u al weet zal Ingemar, onze huidige medisch directeur, ons per 1 januari verlaten. Dit is een groot verlies voor het CMC, voor het managementteam van het ziekenhuis. En tegelijkertijd ben ik verheugd dat inmiddels een wervingsproces is gestart om zo snel mogelijk een geschikte opvolger te vinden. En daardoor weten we de continuïteit binnen onze organisatie te waarborgen. Sinds mijn start in april heb ik heel bewust de tijd genomen om het CMC goed te leren kennen en de toch complexe situatie volledig te begrijpen.
En daarom ben ik dankbaar dat ik mij vandaag voor het eerst formeel tot u kan richten. En als we het over het CMC hebben, praten we niet over het prachtige gebouw of over de organisatie. We praten over een ziekenhuis dat bijna in elk gezin op dit eiland een rol speelt. En sinds de opening in 2019 staat het CMC onder constante druk. Telkens wanneer we vooruitgang boeken, komen er nieuwe uitdagingen bij. En vandaag willen wij u een helder beeld geven van waar we als ziekenhuis staan. Welke problemen we tegenkomen en welke stappen wij zetten om toch door te gaan en te zorgen voor alle mensen van Curaçao, maar ook onze zustereilanden. Wij willen ook stilstaan bij de recente berichten op social media. En wij vinden dat die niet altijd volledig of juist zijn. Deze berichten leiden soms ook tot onnodige onrust. En daarom roepen wij op om altijd de informatie die u leest, ziet of hoort te verifiëren via onze officiële communicatiekanalen. Wat gebeurt er in het ziekenhuis? Op sommige afdelingen zijn er nog steeds tekorten. Tekorten aan specialisten, verpleegkundigen. Denk aan radiologie, denk aan spoedeisende hulp, denk aan nefrologie. En voor sommige specialismen is er zelfs sprake van internationale schaarste, waardoor zij nauwelijks of niet beschikbaar zijn. Gelukkig kan ik zeggen dat het op andere afdelingen ook beter gaat. En wat we wel zien is dat de totale productie van zorg onder druk staat. Het aantrekken van nieuwe artsen is moeilijk door de hoge werkdruk en de internationale concurrentie. Daarom moeten wij op dit moment veel gebruik maken van artsen die tijdelijk bij ons werken, de zogenaamde waarnemers. We zijn hen dankbaar, maar dit is duur en patiënten missen soms continuïteit van zorg. Een ander punt is de telefonische bereikbaarheid. Dat is een uitdaging. Dat realiseren wij ons goed. En we werken momenteel aan verschillende, ook technische oplossingen. Een ander punt is de spoedeisende hulp. Te vaak zien we daar patiënten die beter bij hun eigen huisarts of bij de huisartsenpost geholpen kunnen worden. Op die manier namelijk blijft de spoedeisende hulp vrij voor echte spoedgevallen, zoals hartaanvallen, beroertes en ongevallen. Daarnaast moeten we melden dat in de komende maanden helaas een deel van de geplande operaties uitgesteld moeten worden. En dit komt door een tekort aan personeel in de operatiekamers. Wij begrijpen heel goed dat dit een grote impact heeft op patiënten en hun families. Wij zijn daarom extra personeel uit de regio aan het werven. En wij hopen en verwachten dat binnen een maand alle vacatures zijn gevuld en de operatiekamers weer volledig operationeel zullen zijn. Dan gaan we nog naar Venezuela. Daar hebben we beelden gekregen van persbureau AFP over milities. De Bolivariaanse militie van Venezuela is bij elkaar gekomen om te trainen. Dit is in het westen van Caracas. En op die manier willen ze klaar zijn bij een mogelijke aanval van de Amerika. Zoals u weet zijn er verschillende oorlogsschepen van Amerika in de regio. En volgens de Venezolaanse president moet de bevolking zich mobiliseren. En hiervan ziet u de beelden. De mensen zijn klaar om hun vaderland te verdedigen. En laten we hopen dat het niet zo ver komt. Wij zijn klaar met deze uitzending. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.